op het land halen. Maar hey, zien de winnaars. 2019 Verrekkers Mooi! Voor de tweede keer op rij won Verrekkers Mooi zaterdag het TVK. Klaas, Jonas, Seija en Sanne deden voor de allerlaatste keer mee aan het liedjesfestival, maar sloten met een nummer ritme wel in stijl af. In de Wetteling was Venray goed vertegenwoordigd. Naast Verrekkers Mooi stonden er nog 3 andere Venrayse liedjes in de finale. Namelijk Weet Kieken Wel, Zo Zit Dat en Geen Twijfel. En deze laatste mocht als debutant het spits op het TVK-podium afbijten. Een spannend moment. Ja, we zijn wel heel zenuwachtig en we moesten net ook als eerste optreden, dus het was wel heel spannend. Voornamelijk heel zenuwachtig, maar we hebben er wel echt heel veel zin in. Nou, ik moet zeggen, met de TVK komt die spanning toch altijd wel het meest omhoog. We treden best wel dik op, maar met de TVK zit die spanning best wel hoog in onze bol. Dus het is wel spannend vandaag. Het valt nu nog mee, maar we zijn straks als laatste, dus het zal nog wel komen. Ja, we hopen dat het goed is gegaan en ook veel blijheid. Het is nu heel veel spanning en dan sta je wel zo van te shaken, maar dan je gaat wel gewoon meefeesten met de andere nummers en dan zometeen gewoon zelf heel erg knallen en dan ja. Ik denk dat we één ding moeten zeggen of kunnen zeggen, dat is gewoon volle bak genieten. In de Royse 4 stempel, de Wetteling. En dan zullen we wel zien waar het eindigt. Maar het is hier super vet, het dak gaat eraf en we zien het wel, we gaan genieten. Ja, keigaaf. Het is superleuk dat we hier in Venray mogen staan en dat we gaan er gewoon een keigroot feest van maken. Het wordt een heel groot feest. Nou, we hebben eigenlijk geen verwachtingen. Hoop gewoon zo hoog mogelijk te eindigen en er een super feest van te maken. En aan het eind van de avond mochten de dames van Geen Twijfel ook nog een beker ophalen. Zij werden namelijk verkozen tot aanstormend talent. TVK Talentenprijs is voor Geen Twijfel!